Voorzitter, beste inwoners van Nederland en in het bijzonder de inwoners uit Groningen en de rest van het aardbevingsgebied, waar dan ook aanwezig, maar zeker hier in grote groep aanwezig op de tribune. Voorzitter, ik start met een citaat van Suzanne Top, ex-secretaris van het Groningen Gasberaad. Dit debat is groter dan Groningen alleen. Dit debat gaat in de eerste plaats over wat voor land wij willen zijn. Er ligt een rapport van een parlementaire enquêtecommissie, het zwaarste en laatste redmiddel van het parlement. Het thema is geen klein deelonderwerp binnen onze maatschappij. De gaswinning uit Groningen heeft ons land medegemaakt tot wat het is geworden. Een relatief welvarend en gelukkig land. Behalve in Groningen. De conclusies van het rapport zijn snoeihard. De waarheid is dat Groningen door Den Haag systematisch en decennia lang is gebruikt, misbruikt, verwaarloosd, geschoffeerd, beledigd en gekleineerd. Met een stille ramp als gevolg. Duizenden gezinnen werden getroffen. Voor velen daarvan was of is de negatieve impact op hun levens en gezondheid al jarenlang dagelijks aanwezig. Voorzitter, na het rapport van de commissie Meijer in 2013 groeide in Groningen het bewustzijn dat ze door de staat waren ingepakt, onfatsoenlijk waren behandeld. En dan druk ik me nog zacht uit. Onder de bevolking kwam een campagne op gang waarna de Tweede Kamer besloot dat de aardbevingsschade aan gebouwen vanwege gaswinning vergoed moest worden. En hoe werd dat besluit uitgevoerd? De organisatie die het aardgas uit de bodem haalde, nam de schadeafhandeling ter hand. Iemand die schade had, meldde zich daarvoor bij een in het leven geroepen bureau. En medewerkers van het bureau kregen allerlei schades onder ogen, meestal scheuren in muren en verzakkingen. Wat werd er gezegd door die bureaus? Die schades konden ook voortkomen uit verzakkingen door verlaging van de grondwaterstand of ondeugdelijke bouw. En als huizen er al jaren stonden, was er onderhoud aan gepleegd. Een en ander verbouwd. Waren die schades daadwerkelijk wel door de aardbevingen vanwege gaswinning veroorzaakt? Het is absurd. Totaal absurd. De mensen hadden de schokken meegemaakt, de scheuren zien komen. Maar wat ze ook zeiden, de bureaumedewerkers bleven zoeken naar bewijs voor een directe relatie tussen aardgaswinning en scheuren. En omdat de medewerkers van het bureau ook niet wisten wat ze daarmee moesten, zeiden ze in veel gevallen tegen de bewoner: huur een advocaat en klaag ons aan. De rechter doet dan een uitspraak en het leverde bergen werk op voor juristen, advocaten en de rechtbank. Na jarenlang wachten en voortslepende procedures was voor bewoners het verschijnsel schade aan hun huis of bedrijf niet meer het hoofdprobleem. Het gevoel niet serieus genomen te worden, stress van leven op een onveilige plek, gebrek aan toekomstperspectief en strijd over wie bepaalt in en bij mijn eigen huis of bedrijf wat de werkelijke situatie is. Dat werd door de bureaumedewerkers niet zo beleefd. Zij zagen het als bijeffecten van een strijd om de echte oorzaak te achterhalen. Vaak mondde het opnieuw uit in een gang naar de rechtbank. En de rechter gaat uit van feiten, zoekt ook naar oorzaken en zat vervolgens met dezelfde vragen als de medewerkers van het bureau. En terwijl de ombudsman vorig jaar terecht concludeerde: de burger kan niet wachten, moesten de burgers in Groningen en het aardbevingsgebied wachten. Over de vraag of psychische klachten, stress en angst ook als schade erkend waren, is ook jaren geprocedeerd. In rechtspraak ging het vooral om feiten, bewijs en geld en niet om mensen. In Groningen was schade een ding op zich waaraan men de eis verbond dat het door aardschokken vanwege de gasbel was ontstaan. Dat moest onomstotelijk vaststaan. Op 25 april 2023 reisde premier Mark Rutte en staatssecretaris Hans Veilbrief naar Groningen af. In reactie op het rapport Groningers boven aardgas van de parlementaire enquêtecommissie kwamen ze later met hun aanbod. En wie de opsomming van maatregelen leest, ziet dat die vanuit een economisch vertrekpunt zijn ingegeven. Overal ligt een berekening onder. Voorzitter, het NPO-programma Op 1 besteedde er op 25 april aandacht aan. Twee Groningse vrouwen vertelden waar het hen om ging. De impact en verstoringen op het leven van henzelf en hun kinderen. Het kon niet meer worden goedgemaakt en zeker niet met geld. Ze wilden een verandering zien en respectvol behandeld worden. En ja, geld was wel belangrijk, maar nog belangrijker was dat ze als mens en burger serieus werden genomen. En dan is geld helpend en niet leidend. In staatssecretaris Veilbrief herkende ze iemand die dat snapt.
Voorzitter, de enquêtecommissie heeft in haar rapport Groningers boven gas niet de conclusie getrokken dat er een verandering in werken en organiseren noodzakelijk is om de Groningers tegemoet te komen. Het patroon is en blijft doelen stellen, plannen maken, die plannen uitvoeren en voortdurend verbeteren en alle betekenis in geld uitdrukken. De vraag is hoe het kan dat de NAM, de Nederlandse Aardoliemaatschappij, het inzetten van het zwaarste instrument van de Kamer over een veelomvattend thema van nationaal belang met een onthutsende waarheid en spijkerharde conclusies er helemaal geen politieke verantwoordelijkheid genomen hoeft te worden. Is dit uit te leggen? En deze vraag stel ik niet alleen aan de minister-president, maar vooral ook aan de coalitiepartijen. Hoe ver mag een kabinet gaan van de coalitiepartijen voordat de coalitiepartijen een streep gaan trekken? Tot hier en niet verder. Wanneer is het voor de coalitiepartijen genoeg is genoeg? En als we hier morgen nacht weer de zaal verlaten zonder consequenties, wat betekent dat voor de toekomst? Wat moet er in dit land dan nog gebeuren? Willen we wel politieke verantwoordelijkheid nemen? Want daar gaat dit over. Niet over een afrekening, maar over het nemen van verantwoordelijkheid. Niet voor een foutje, maar voor het aandoen en vervolgens willens en wetens laten voortbestaan van zoveel leed. Ik bedoel, hoe kan het dat minister-president Rutte in maart 2017 geconfronteerd wordt in een tv-uitzending Pauw en Jinek met een groep woedende mensen uit Groningen, maar er naar eigen zeggen pas begin 2018 achterkomt waarom ze in de kern zo boos zijn? Het feit namelijk dat in 2013, toen er al advies lag om zo ver terug te gaan met de winning als mogelijk, er een recordhoeveelheid was gewonnen. Wit heet was Groningen, toen dat in de loop van 2014 naar buiten kwam. Maar de minister-president wist het niet. Pas 4 jaar later. En onder welke steen leef je dan? Of onder welke steen ben je zelf gaan liggen? Dat is misschien een betere vraag. Voorzitter, dit debat gaat dus niet alleen om een voorliggend rapport, maar over het werkelijke debat dat gevoerd moet worden. Welke afslag neemt Politiek Nederland? Gaat er een afslag genomen worden? Gaan we door met beterschap beloven en sorry zeggen? Of zijn we ook in staat daadwerkelijk en fundamenteel het roer om te gooien als de situatie daarom vraagt? We kennen de argumentatie van het kabinet. De systemen hebben gefaald. Het mechanisme is te ingewikkeld worden. En dat is heel spijtig. Maar systemen, voorzitter, falen niet. Het is uitsluitend de mens die de systemen bedenkt, ontwerpt en inricht, en die door de mens gemaakte systemen, die kunnen falen. Het gasgebouw heeft zichzelf niet gebouwd. Het IMG heeft zichzelf niet opgericht. De Nationaal Coördinator Groningen kwam niet uit de lucht vallen. Allemaal zijn ze het product van menselijk handelen. En allemaal hebben ze onder een verantwoordelijkheid gefunctioneerd. En daar is politieke invloed op. Wel overwogen en met goede redenen is in 2015 besloten tot het instellen van een Nationaal Coördinator Groningen. Een centrale figuur die regie en coördinatie moest krijgen over de gehele operatie. Het zijn vervolgens opnieuw keuzes en besluiten in Den Haag geweest, al dan niet actief aangemoedigd door de oliemaatschappijen, die ervoor gezorgd hebben dat dit systeem uiteindelijk niet zou functioneren. De mannen aan de knoppen vonden namelijk dat dit veel te duur zou worden. Wat die Nationaal Coördinator Groningen in de praktijk ging doen, was in hun ogen schromelijk overdreven. Rijk en oliebedrijven waren niet van plan daarop voor op te draaien. En warempel, ingrijpen in het systeem bleek toen wel mogelijk. De persoon in kwestie werd er uitgedrukt en stilzwijgend, u kunt er geen kamersbesluit over vinden, werd de figuur van Nationaal Coördinator opgeheven en de organisatie, met naamsbehoud, werd een uitvoeringsorganisatie van het ministerie van Economische Zaken en Klimaat. Het systeem aanpakken kon dus wel. En wie is er dan verantwoordelijk wanneer die ingreep blijkt te falen? Het kan toch niet zo zijn dat je onmachtig bent bij een systeemfalen waar je zelf geen last van hebt, maar wel degelijk kunt ingrijpen in systeemfalen wanneer je er zelf wel last van hebt. En deze vraag stel ik ook rechtstreeks aan de minister-president. De minister-president die van alle bewindspersonen de enige is die hier alle jaren bij is geweest. En dit alles wetende is het natuurlijk een godsper dat deze minister-president de mensen in Groningen en het aardbevingsgebied als geheel nog langer liet wachten op 24 februari. Wachten op een kabinetsreactie moesten ze.
want de 2000 pagina's van de parlementaire enquêtecommissie moest goed worden doorgenomen. Voorzitter, de minister-president had die 2000 pagina's zelf kunnen schrijven. Systemen hebben gefaald, daar lijken we het over eens. Maar het daarmee te beschouwen als overmacht, als iets wat buiten jezelf ligt, dat klopt niet. De falende systemen zijn gebouwd en onderhouden in Politiek Den Haag. Soms tegen alle adviezen en waarschuwingen in. Systemen waarin iedereen een stukje van de verantwoordelijkheid krijgt, maar waarbij niemand aanspreekbaar is op het eindresultaat. Iedereen is verantwoordelijk, niemand is verantwoordelijk. Dat. Systemen gebaseerd op wantrouwen in plaats van op vertrouwen. Iets wat steeds terugkeert hier in de Kamer. Systemen gebaseerd op kostenbeheersing. Systemen gebaseerd op schijnwerkelijkheden van modellen. Systemen gebaseerd op juridische uitgangspunten. Maar nooit, nooit gericht op het oplossen van de problemen van gedupeerde inwoners. Interviewer Twan Huis vroeg laatst in Buitenhof aan filosoof Michael Sandel naar de schadelijke gevolgen van het neoliberalisme. Het marktdenken en de gerichtheid op maximale winsten. En Sandel gaf aan dat gevestigde politieke partijen het marktdenken wereldwijd promoten. Waar een kleine top van profiteert, terwijl een groot deel van de bevolking het hoofd boven water probeert te houden. En het levert niet alleen scheve inkomensverdelingen op, maar ook grote verschillen in sociale waarderingen en ongelijke kansen. Of een minister-president, die pas in 2018 inziet dat er in Groningen een heel groot probleem is ontstaan. Ontstaan door kabinetten onder zijn bewind. Zijn bewind. Je moet niet verbaasd zijn dat mensen daar dan gaan klagen en geen vertrouwen meer hebben in de bestuurlijke elite, zei Sandel. We moeten daar wat aan doen. Er moet niet meer vanaf bovenaf bestuurd worden. We moeten niet denken dat met wetten en geld alles te regelen is, dat alles maakbaar is en graag ook nog snel. Juist daaruit zien we crisis ontstaan. Deze systemen, dit hele systeemdenken, faalt niet alleen, het is failliet. Voor Groningen, maar ook voor alle andere crisisdossiers. René Carduc uit Heerlen schreef gisteren een treffende ingezonden brief in de krant. Hij schreef: klimaatcrisis, asielcrisis, bouwcrisis, immigratiecrisis, narcoticacrisis, energiecrisis, toeslagencrisis, stikstofcrisis. Neem je alle eerste letters van deze crisis, dan heb je de naam van de echte crisis. Kabinetscrisis. Spijker op de kop van deze Limburger. Voorzitter, onuitvoerbare wetten, politieke compromissen van brandje naar brandje strompelen, pleisters plakken, nog meer communicatiemedewerkers inschakelen, tijd rekken, beterschap beloven, het probleem over vele eigenaren uitsmeren en zelfs het uiteindelijk ongericht smijten met heel veel geld. Het loont niet meer, het is uitgewerkt. We lopen vast. Het wordt tijd dat we de zaken bij de wortel gaan aanpakken. En om te beginnen in Groningen. Het kabinet komt met een zak nieuwe maatregelen, aanvullend op het staand beleid, het bestaande failliete systeem. De maatregelen op zich klinken zelf mooi. Dat is misschien meestal ook al zo, maar hoe uitvoerbaar zijn ze? Vrijwel alles moet nog uitgewerkt worden. Het echte denken moet nog beginnen. En binnen onze huidige systemen betekent dat kaders opstellen, criteria formuleren, protocollen ontwikkelen. En daarna gaat het mis. Een verfijning op verfijning wordt in de uitvoering alleen maar complexer. Er gaan nieuwe verschillen ontstaan. En bestaande verschillen met terugwerkende kracht oplossen met nieuwe criteria is onmogelijk. Wie durft het aan duizenden oude schaderapporten opnieuw te gaan beoordelen? Hoe dan? Alles wat in Groningen is opgetuigd vindt zijn oorsprong in de aansprakelijkheid van de NAM. Die civiele aansprakelijkheid is de basis van alles wat er aan de systemen is gebouwd. En al 10 jaar lang blijken we daarmee niet de problemen van bewoners, wijken en dorpen op te kunnen lossen. En intussen zijn we daar verder vandaan dan ooit. En toch komt het kabinet opnieuw met maatregelen in het verlengde van het staande beleid. En noemt het Nijbegun, opnieuw beginnen. Voorzitter, de slachtoffers van het aardbevingsschandaal beginnen niet opnieuw. Zij zijn nog steeds hetzelfde, citeer ik ook voormalig secretaris Suzanne Top van het Groningen Gasberaad. Opnieuw beginnen. Maar zolang de kern, de oorsprong blijft bestaan, zal het hooguit tijdelijk oppoetsen zijn. Een auto met vierkante wielen een sterkere motor geven, daar win je geen race mee. Opnieuw beginnen is natuurlijk überhaupt onmogelijk, was het maar waar. Wat we nu zoeken is een trendbreuk met het verleden. De randvoorwaarde voor die verandering is het rigoureus overboord gooien van causaliteitsdenken. Oftewel, voor het moeten vinden van
een direct bewijs. En zelfs de vraag krijgen of de scheur in je muur niet komt omdat je de deur te hard dichtslaat. Of je wil bewijzen dat dat komt door een aardbeving. Dat die scheur in je mestkelder komt door die aardbeving. En dat het deel boven de grond wel gerepareerd mag worden, maar de rest niet. Hoe verzin je het? Bij elke van de 2000 foto's van een scheur in de rapporten van het IMG staat een halve pagina tekst om uit te leggen waarom het geen schade door mijnbouw kan zijn. Geen wonder dat die kosten, extra kosten zo ontzettend hoog zijn. Het enige dat wel goed gaat is het percentage zaken dat voor de rechter komt. En daar sta je dan als burger te bewijzen dat water nat is. Met een leger aan deskundigen en een landsadvocaat tegenover je. En in de tussentijd moet je zelf duizenden euro's eigen expertise en juridische hulp inroepen. En weet je op voorhand dat je de zaak verliezen zal. De overheid is er voor de burger en niet andersom, schreef de Nationale Ombudsman 2 jaar geleden. En daar blijkt in ons land nog steeds niets van. De burger is hier voor de overheid. Voorzitter, een trendbreuk met het verleden betekent een fundamentele discussie over de probleemdefinitie. Met andere woorden, wat is nu het kernprobleem? Wiens probleem lossen we op? Van de politiek, van de oliemaatschappijen of van de burgers en de ondernemers? En alle knapste koppen uit Nederland vanuit verschillende disciplines moeten betrekken bij een nieuwe aanpak. Voor een nijbegun moet het kabinet opnieuw beginnen. De voorliggende maatregelen schaden en versterken moeten van tafel. Doe nu wat snel kan om lucht te geven, daar waar het hardst nodig is. En neem de tijd en het lef om daadwerkelijk een trendbreuk te forceren. Groningen verdient dat. En heel Nederland snakt ernaar. Voorzitter, BBB wil onder andere een generaal pardon voor alle tot nu toe gemelde schades, ook als deze al eerder zijn afgewezen. Want zoals wethouder Usmani Dallinga in Eemsdelta al aangaf in het VNG-magazine, het magazine van de Vereniging Nederlandse Gemeenten, hoe denk je dat het is als jij al jaren wacht op een antwoord, totaal niet weet waar je aan toe bent, geen idee hebt wat er met jouw huis gebeurt en of je überhaupt in aanmerking komt voor compensatie, terwijl jouw buurman wel een nieuw huis krijgt? Dat vreet aan mensen. Het creëert een gevoel van ongelijkheid. Dat werkt ontwrichtend en kan uiteindelijk zelfs hele gemeenschappen uit elkaar scheuren. Voorzitter, scheuren zitten niet alleen in gebouwen. Die zitten ook in en tussen mensen. En de politieke verantwoordelijkheid ligt bij onze minister-president. Hij was er alle jaren bij, maar wilde bij de presentatie van het rapport niet zeggen. De minister-president wist vast wat hij moest zeggen, maar was er blijkbaar nog niet klaar voor. De minister-president liet het toe. De minister-president wist ervan. En enkele maanden geleden zei de minister-president hier in de Kamer: als u zo ontevreden bent over mijn functioneren, dan moet u mij wegsturen. En de bal steeds bij een ander neerleggen. En wanneer is de minister-president eindelijk klaar om zelf te constateren: ik zie de scheuren die onder mijn verantwoordelijkheid zijn veroorzaakt. Ik stap op. En nu definitief. En ook de vraag aan de coalitiepartijen nogmaals. Wat moet er gebeuren in deze Kamer, in dit land, voordat de coalitie een streep gaat trekken? Of worden die coalitiepartijen deze 2 dagen weer voor de allerlaatste keer boos? Tweede Kamer, u bent aan zet. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw Van der Plas. Is een vraag voordat u weggaat van de heer Nijboer, PvdA. Ja, voorzitter, dank mevrouw Van der Plas voor haar goede betoog. Ik heb haar ook gezien bij de presentatie van de enquêtecommissie, ook heel betrokken bij Groningen. Dus ik heb misschien niet een vraag dat de kern is van het debat, maar ik probeer toch ook altijd weer wat dingen te bereiken. En ik ben wel benieuwd hoe BBB erin staat, ook omdat we voor wetswijzigingen de BBB in de Eerste Kamer groot is geworden. En dat betreft het een heffing op Shell en Exxon leggen. Omdat die zo hebben geprofiteerd en zich zo, nou ja, afkeren van de Groningers. Is BBB daar voorstander van? Want het kan wel helpen om het kabinet te dwingen om dit toch in te voeren. Van der Plas. Nou, ik zeg daar niet meteen nee tegen. Nee, zeker. We moeten, als zo'n voorstel komt, moeten we natuurlijk even bekijken. Maar iedereen die hiervoor verantwoordelijk is geweest, iedereen. En hebben we in het vorige debat ook gezegd, zeg ik via de voorzitter tegen de heer Nijboer, ook de Tweede Kamer. Ook de Tweede Kamer. Iedereen is hier ook, als Kamer zijn we hier ook bij geweest. Dat hebben we vorige keer uitvoerig besproken. Maar iedereen die hier wat aan kan doen en iedereen die hier
bij is geweest, die zal hier ook aan moeten bijdragen. Daar ben ik wel zeer groot voorstander van. Dank u wel, mevrouw van der Plas. Dan geef ik het woord aan mevrouw Bikker en zij zal spreken namens de ChristenUnie.